We hebben wat mensen vragen hoe ze denken 2000 wat er gebeurt in 2008 of horen reacties die hem zijn kennen joert. Everybody's gonna love today, gonna love today, gonna love today. Everybody's gonna love today, gonna love today. Anyway you want to, anyway you've got to. Love, love. Ja, er is natuurlijk in 2000 ook heel wat gebeurd. Privé. Privé, ja. Ja, maar hoe zocht het in 2000 weet je? Ja, wel veel goed dier gehad. Een stukje nabouwen naar huis. En 2008? Je kunt een goede service, ja. En achter je product staan, dat is ook belangrijk. Juist. Dat hoop ik ervan. Dankjewel. Ja? Ja. Nou jongens, bedankt. Nou, hier. En wij maar denken dat iedereen vrij weer. Ga je met goede voornemens van 2008? We gaan op een prille zoen, zo net. Vierde keer dat ik niks meer doen. Mooie wijze worden. Ja. 2008, wat mag dat brengen van jij? Ja, nou een hegere omzet en zien dat we dit hier weer overtreffen kunnen. Maar goed, en als er nog iets 2008 in de boeren zezen was. Gewoon positief blouwen hè? En teruggroeien blouwen. Dat is toch voor elke onderneming dat ik krijg, denk ik. Wij staan hier bij Firma Mindeds. Ja, dit is dan wordt er een product van ja, zuster. Nee, zuster wordt op 4. Als Halbesman is Dries Kerbers natuurlijk een man die er wel trots op is wat er dit hier maar Halbesma gebeurd is. Wij zijn benieuwd hoe je 2000 ervaren hast. Als vereniging gewoon dit hier de kranten hellen hebben. Binnen de wereld in West, maar prachtig moest ik. Ik moest je graag van een gelegenheid gebruiken om de beste wensje te wensen van 2008. We zien in ieder geval eind deze maand we verblijden met een nieuw Halbesma steek. Het is echt fantastisch keer. Ja. Hoe is van Strenzel 2000 voor ons? Moeilijk geweest toch wel. Verbouwing achter gewoon problemen met de gemeente gewoon. Nou ja, wat veel jongens hier in het begin van het jaar. Of ja, dus de gezelligheid weer er net minder aan geweest. Nou. 2008, wat voor ambities heb je jeugdzo's? Ja, nou alles strak aan line houden. Dus ik moet tieren en proberen wat meer jeugd te lopen. Ja, ik zou zeggen, 3 dagen in de week kom je naar de jeugdzo's. Hoe is je op 2000? Ja, Jasper. Een dreigen simmer gaan. Nou krabbelt het wel een beetje op. Voor mij is het wel bijzonder, dat is mijn laatste hier als bestuurslid. In januari zet ik een puntenrechter. Dat is altijd een mooie tijd geweest. Ja. Dus 2000 ik wel. Nou ja, wij kennen alleen maar toejuichen, denk ik, van harte dat de jeugdzo's bloeit. Want die hebben wij gerud worden, Charles. Hè? Ja, zeker. Dag Jaap. We zijn op een eind voor de merk van 2000 hoe dat gang is. Nou, vlekkeloos. Op de ene jongen weer wat minder, maar dat worden we gecompenseerd door een andere jongen. Dus Als ondernemer is je tevreden? uitstekend tevreden. Ja. Het is toch het jaarlijkse evenement van het. 2008, wat is het van Nijs brengen? Nou ja, de merken heeft het woord, dus de werk merken. Ja. Nou, in april dan hebben we weer een feestje, maar de Golden Earring, een piratenfeest en eventueel nog een Shanty Day dan. Op dit hier april, weer natuurlijk een groot succes. Pink Floyd gebeuren en mijn feestjes erachteraan. Ja. De culturele commissie, dat is de wing. Ja. Wat 2000 bracht had en hoe je dat in ons jongen. Nou ja, we hebben 2000 wat bezoekers betreft een goede ierhand. Wij hoeven net altijd de middelen vol, dat vind ik net nodig. Maar we proberen wel wat leuke dingen in te halen die een beetje bijzonder binnen. We hebben proberen ook wat een open publiek mooi jongen te scrollen. Nou, daar ben wij succesvol geweest. En in 2008, wat kunnen we dat verwachten? Begin en eind proberen we middelen vol te krijgen en daardoor proberen we hele leuke dingen te organiseren die ik van het liefste publiek ben. Mooi. Hoe gaat het met de pizzeria in 2007? Ja, dat gaat officieel in een goede kant toe. Ja, wij beginnen steeds een klanditie maken. En 2008, wat moet dat voor deze zaak brengen? Maar ja, wij proberen naar de goede kant te gaan, weet je, meer klanditie maken, proberen meer omzet naar hoog te brengen. Ja, ik wens voor iedereen een goede nieuwjaar en ja. Dat ze maar vaak langs mogen komen. Ja, graag. Goeiedag. Je hebt een goed 2000 Wij zijn tevreden wat dat dan weer. Ja. 2008, Arno, wat moet er nog gebeuren? Er kan altijd nog wel wat bij, maar ja, we kennen ze herinneren. Maar goed, als nog een oproep plaatsen mast, meesten, 2008, wat moet er gebeuren? Iedereen een noffelijk en gezond en kleurrijk 2008, zou ik maar zeggen. Waar ben je om begonnen? Ja, nou ja, je zorg je ervoor dat 1 januari is natuurlijk een geweldige happening wordt en mooi terug in filmerij. Joert. Joert. Ja. Joert wordt een mooie dag. Nee, 1 januari is het. Ja. Ja, Joert. Ja, Joert. Sorry.
Maar als nou de CLC insjost, dan sjost dat hij al vol zit. Die schukt dus helemaal vol. Ja, ik boven alles. Ik alles. nou helemaal ja, vol. Ja, dat is ik zo. Hij zit smol vol. Hij zit smol vol. Ja. Maar dan omschakel ik het al. Ja. Vreselijk. Ja. Nou, hier is Frans dan maar even. Ja. Die heeft loft. Hoe zit het er mooi, Frans? Nou, het komt weer. Ik ga net voor. En ik denk 2000 jaar. Kerst u er al iets van vertellen? Grut, spektakel, werkgeer, soort, mensen die mooi door, prachtige acts. Wordt nog heel lang over praten. Frans, je kent de opdracht, hè? 30 seconden en dan is het klaar, no? Ja, en nou, ik denk dat wij haast klaar zijn, Charles. Wij maken er nog eens een ombraadje in de speakerskelk. Ik van u, wij wensen iedereen een noffel 2008 en een prachtige zitjoord.